Wij hebben 40 jaar aardappels geteeld, pootgoed, 20, 25 hectare. Doen we nu niet meer, want ja, ik word ook wat ouder. Maar toen was ik al met deze machine aan de gang, 3 jaar terug. Deze machine, dat is de loofknipper. Hier knippen we het aardappelloof met vanaf de ruggen. En dat hebben we zo bedacht, omdat de klapper die we tot nog toe hadden, de verbrijzelmachine, want dat is het eigenlijk, die maakt veel te veel turbulentie, omdat de bacteriën, waar we de grootste problemen mee hebben, de Erwinia's, om die de kop in te drukken of die te verminderen. Dus vandaar dat we zijn, we moeten dat voorzichtig afknippen en dan meenemen van veld af. Puur om de bacteriën te bestrijden, zo zou je het kunnen noemen. Wij knippen dat loof dus hiervoor met een mes af. We voeren dat wat omhoog om er een band onder te krijgen. Dan voeren we dat aan de zij van de trekker. En met een transportband scheef omhoog naar achteren. En achter hebben we een grote bak van 2x2x2 meter. En daar kunnen we 800 kilo loof in vangen. En dan hebben we 400 meter rug. Dus dan kunnen we twee rijtjes ruggen kunnen we meenemen naar het eind. En die bak die kunnen we op een kophakker weer kiepen in een container. En dan hebben we als voordeel, dan voeren we het af en dan is die rug is schoon. Bijna schoon, er zit hier en daar wel een blaadje en een stengeltje. Is bijna schoon van loof. Dan wat er nog op land is, wordt direct door het zonlicht afgebroken aan bacteriën. En als we die met de klapper doen en we hebben daar zo'n laagje joep in die veurtjes liggen, dat rot met elkaar weg. En die bacteriën die trekken de grond in naar die verse aardappels met dat dunne schilletje, zit er zomaar in. Dat is eigenlijk wel wat een logische redenatie. Het afgelopen jaar, toen hebben we toch ontdekt dat als we met de knipper aan de gang gaan, dat we belangrijk minder Erwinia's in het veld vinden. Want we hadden een proefperceel, daar zat Erwinia in, stengelnatrat en zwartbenigheid. Die had die boer eruit gezocht. Maar ja, uitzoeken betekent niet dat ze allemaal weg zijn. Dus toen hebben we daar op de ene blok met de knipper zijn we bezig gegaan. En op de andere helft van dezelfde ruggen met de klapper, zoals we het altijd deden, traditioneel. En onderzoeken en toen hadden we 14 monsters bij elk. En bij de knipper hadden we 0 bacterieziek in de knallen. En bij de klapper hadden we 3 monsters fout. Nou, dat vonden we een belangrijk gegeven, 20%, dat vind ik nogal wat. Dus dat is eigenlijk ons resultaat waar we ermee hebben bereikt. En dat was dan in een perceel wat goed fout zat. Dus als we dan in gezond materiaal zijn, gezonder waar je het niet ziet, verwacht ik dat we nog meer resultaat halen. De volgende stap is, is het acceptabel, is het haalbaar om zo'n weer een nieuwe machine. Nou, heb je nog wat meer werk van. Je moet er tussen de 20 en de 30 ton loof mee afvoeren van het veld. Dat kost tijd en heel veel herrie. Dan is de stap, hebben we niet alleen resultaat in Erwinia's, maar hebben we ook resultaat met dat loof. Kunnen we daar dan ook wat mee? Want die bult materiaal komt ook dan bij je op het erf. Nou, die stap hebben we ook gemaakt al in de laatste 2 jaar. En daar blijkt dus dat we ook verschillende stoffen vinden in dat loof waar we wat mee kunnen. En dan praten we in eerste instantie over de bioplastics. En bioplastic kunnen we heel simpel eruit halen. Dan hoeft het loof ook niet van het terrein af, van bij de boer weg. We kunnen het inkuilen, luchtdicht, zuurstofarm en vocht aftappen. En van dat vocht kunnen we een heel jaar lang bewaren in de koelkast, heel jaar lang plastic maken, bioplastics. Nou, dat vinden we een hele belangrijke zaak. Hebben we 2 keer zoveel plastic dan als we het uit bermgras moeten halen. En na afloop, na 12, 14 weken aftappen van het vocht, kunnen we het restant weer heel fatsoenlijk terugbrengen in het veld als bemester. En dat is helemaal ziektekiemvrij. Dan hebben we nog de route van, jongens, we hebben heel veel bacteriën in het loof. Kunnen we daar ook wat mee? Of wat gebeurt daarmee? Nou, daar blijkt dus dat er hele nuttige bacteriën in zitten. Dat zijn heel veel, er zitten wel 30 verschillende die ze al ontdekt hebben. En nu blijkt dat daar nogal wat cannibalisme in te zitten, in die bacteriën. De sterke die vreten de zwakke op. Maar laat nou die zwakke, laat dat nou onze stengelnatraat en onze zwartbeen zijn.
die opgegeten worden door die hele sterke. Dus als we dat nog eens een beetje in, nu al op laboratoriumschaal uitgezocht, maar eens in de praktijk konden uitzoeken, dan kunnen we met misschien uit de bacteriën uit ons eigen loof onze eigen erwinjes bestrijden. Nou, het zou niet een mooier circulatie wezen van onze economie. Ik zie hier een toekomst in dat we dus ons hoogwaardig materiaal, SSE, met deze machine gaan doen. Niet de hele grote velden, A's of E's. Maar dat we dus onze erwinia opbouw in ons jonge plantgoed uitstellen. Dat we het helemaal niet hebben. Dat zie ik niet zitten, want je kan die natuur niet helemaal dwingen. Maar we kunnen het wel uitstellen, wat verlagen, wat vertragen. En als we dan 2 jaar kunnen vertragen in die bacterieopbouw, dan kunnen we in Afrika, als we daar aan toe zijn, want we hebben toch 6, 7 generaties nodig om een hoeveelheid aardappels te krijgen uit die ene stam vandaan, dan kunnen ze in Afrika ook nog een gezond gewas telen. Dat is eigenlijk de route die ik ervoor zie. Dan hebben we de eerste 2 jaar van de S en de SE is ook niet helemaal het juiste moment hoef je te kiezen voor je doodmaken van je pootgoed. Die maatsortering, daar mag wel een beetje speling in zitten. Dus dan kan je met het weer wat spelen. Want je hebt toch wat meer herrie in het veld nodig met deze machine. Zo'n machine heeft natuurlijk ook een kostenplaatje. Nou, dit is een proefmachine. Die hebben we wat bij elkaar gezocht. En we hebben proberen een subsidiestroom los te krijgen. Dat was heel moeilijk. Daar zijn we in gestrand. Puur door de bureaucratie. We hebben nog wel een subsidiant, NISCO, het kenniscentrum van de oude CCLB. Die zei van jongens, jullie zijn goed bezig, hier steken wij wat geld in. Dus dat heeft nog een klein beetje gecompenseerd. Dat vonden we wel leuk. En nu zijn we zover dat we wat groter moeten en wat degelijker moeten. En nog wat fijne afstellingen erop moeten bouwen. Daar hebben we dus een nieuwe stroom geld voor nodig. We zover zijn en er toch wel wat resultaten boven water komen. Nu begint men toch wel ook een beetje enthousiast te worden. Want als dit nou de oplossing is, dan mogen we hier wel eens serieus naar kijken. Dus dat sterkt ons ook een beetje in ons verhaal om naar buiten te gaan en om verder te gaan. We verwachten in de toekomst een verbetering van de machine en een onderzoek, beter onderzoek naar de erwinia's en een goedkopere route voor de bioplastics. Daar zijn we nu druk mee aan sleutelen om daar ook echt wat aan te doen. En dan wordt het een financieel haalbare kaart als je alle factoren optelt om deze machine te gaan gebruiken voor en erwinia bestrijding in het pootgoed en voor het vervolg van de verwaardering van het loof.